Bij kerst hoort natuurlijk ook raamfolie. En ik heb gezien dat mensen een hele leuke kerstboom ontwerpen. Van allemaal losse plaatjes. Ik dacht dat is leuk, want dan kan je met de Joy natuurlijk heel groot maken. Dat laat ik zien in deze video. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en wat super fijn dat je weer opnieuw kijkt naar een video van mij. Vergeet niet te liken en te abonneren, dat zou echt top zijn. Dankjewel. Ik maak het vandaag op statisch raamfolie. Deze heb ik op een beurs gekocht bij Crea Today. Die zet ik wel vaker onder mijn filmpjes, net zoals een van de andere. Dus we gaan zien hoe dit allemaal snijdt, maakt en werkt. Veel kijkplezier! We starten een nieuw project. En aangezien ik een kerstboom wil maken uit verschillende onderdelen, ga ik wel even als achtergrond een kerstboom opzoeken. De kerstboom is puur even voor de vorm natuurlijk. Zo, die maken we lekker een beetje groot. Als je hier in het hoekje drukt, kun je je vel wit maken. Je kunt grote vierkanten maken en de kleine vierkantjes. Als je dan vervolgens naar afbeeldingen gaat, kun je allerlei afbeeldingen, teksten, alles kun je gaan zoeken wat je in je boom wil gaan zetten. En dat ga ik even doen. Aangezien het allemaal één kleur wordt, ga ik ook zoeken door de lagen op enkelvoudig te zetten. Kijk, dan heb ik al de helft van de resultaten. En dan weet ik zeker dat ik ze ook echt kan uitdraaien. Je moet alleen goed kijken, want kijk, deze heeft kleine sterretjes. Dat plakt gewoon echt niet makkelijk. Of het wel een beetje één geheel is, zodat je het zo meteen ook echt in één keer kan opplakken. Ik heb op sneeuwpop gezocht. Ik heb op rendier gezocht. Ik heb op sterren gezocht. Op elfjes, cadeautjes, kerst, sneeuwvlokken, sterren. Je kan maar net zelf bedenken wat je graag wil zoeken en in jouw kerstboom wil zetten. Ik heb in elk geval hieronder zie je een heleboel staan. En ik ga alles toevoegen. En er komt er echt een heleboel in. En dan ga ik dan selecteren van oké, die wil ik daar, die wil ik daar, die wil ik daar, die wil ik daar. En dan gaan we dan weer verder. En dan ga ik in eerste instantie eens even alles uit elkaar zetten. Wat ik allemaal heb gekozen. Ik ga eerst even kijken wat ik dubbel heb en dingen weghalen, selecteren en weghalen. Ik heb bedacht dat ik deze graag onder wil. Dus die ga ik even draaien. 180 graden, want dan is die echt, dat is de helft, zo. En dit wordt zeg maar de onderkant van mijn boom, vond ik leuk. En als topje, ja, ik ben gek op engelen. Dus dit wordt mijn topje. Zo. En nu ga ik gewoon even schuiven, kijken hoe ik het neer wil zetten. Die tekst die wil je natuurlijk een beetje in het midden hebben. En zo ga ik alles een beetje in mijn boom zetten wat ik wil hebben of verwijderen wat ik niet wil hebben. En daarna ga ik kijken van oké, kan ik het snijden, kan ik het niet snijden, wat is er mis mee? Ik zie hier al heel veel dingetjes. Dat het bijvoorbeeld te groot is voor de Joy, nou dat kijk ik straks even naar. Voor nu, komt natuurlijk omdat ik hem nu ook heel erg groot heb staan. Ik ga eerst alles goed in mijn boom zetten zoals ik het wil hebben. Nu ik alles een beetje erin heb gezet, klik ik even de boom aan. Die zet ik weer even een beetje goed, zo. En die klik ik even weg. Kijk, en dan blijft mijn kerstprojectje blijft over. Je ziet wel echt duidelijk een boomvormpje erin. Ik wil deze iets groter.
En nu selecteer ik alles. En ga ik deze even op kleur wit zetten. Kijk, nu is alles wit. Kan ik gelijk zien hoe dat eruit ziet. Zet ik de boom weer even aan. Ik zie dat deze ster is nog te groot. Er staat nog een uitroepteken bij. Dus ik ga hem nog even wat kleiner maken, zo. En dan doe ik de Christmas tree even terug. Ik vind hem er zo heel erg leuk uitzien. Hier lijken het allemaal best wel kleine dingetjes en balletjes. Maar als ik dan bijvoorbeeld deze aanklik, dan kun je zien dat het 8 bij 15 centimeter is. Deze is 7 bij 7 centimeter. Dus eigenlijk heeft alles wel een mooi maatje. Kijk, deze is ook 10 bij 10 centimeter. Ik ben benieuwd hoe het gaat uitpakken. Ik ga even naar maken. Even kijken, want alles is als het goed is gewone snede. Ja, ik ga even naar maken. Even kijken hoe dat op matten eruit zou zien. En of dat kan natuurlijk. Hij maakt er nu ook, zoals je ziet, één hele lange, ontzettend lange mat van. Nou, dat heb ik niet. Dan ga je hier naar onmat. En dan zet hij hem voor je op matten. Ik zie dat ik er eentje heb aangeklikt, want als ik op afrekenen druk, zie ik dat ik er eentje heb aangeklikt. Deze engel kost 89 cent. Ga ik even op annuleren drukken. Haal ik die er even tussenuit. Dat is deze. En dan ga ik daar nog even iets anders voor in de plek zoeken. Nou ja, en daarna ga ik dus alles op de juiste mat zetten, snijden en maken. Doordat ik goed heb gekeken hoe alles stond, kon ik heel veel verplaatsen naar een andere mat. Op deze mat stond net bijvoorbeeld alleen maar deze arreslee. En nu staan er gewoon nog 4 dingen bij. En zo heb ik dat bij elke mat ben ik even gaan kijken, gaan schuiven, gaan draaien, objecten op zijn kop gaan zetten. Zodat er gewoon meer op één mat past. En als je dat dan uiteindelijk doet, dan zie je dat ik gewoon, net moest ik 11 matten snijden. En nu zijn het er eigenlijk nog maar 8. Als je op de puntjes klikt, kun je hier kiezen voor object verplaatsen. En dan kun je zeg maar, dan kun je het naar een andere mat verplaatsen. Een nieuwe mat erbij doen of wat dan ook. Dan gaan we naar doorgaan. En gaan we verbinding maken met de Joy. Ik hoef niet te spiegelen, want ik plak het gewoon op mijn raam. En dan kies ik voor Window Clink. En ik wil graag dat hij even de materiaalinstellingen onthoudt. Als je kiest voor onthoud de materiaalinstellingen, dan draait hij alles zeg maar uit. Hoef je niet elke keer het materiaal opnieuw aan te klikken. We gaan laden, snijden en maken. Hij heeft hier een stukje niet helemaal lekker doorgesneden hier. Het zit er nog aan vast. Dus dan is het eigenlijk voor het eerst een beetje dat dat gebeurt. Ja, hij snijdt wel is een stukje niet zo lekker door. Maar ik knip er gewoon dit stukje er even af. Om het design wel een beetje netjes te houden. Zo, dan verliest hij in elk geval niet zijn hele rendier. Is wel jammer, want daardoor ziet hij er iets... Is dat rendieroortje niet helemaal goed. Maar goed, het is zoals het is. Ja, hij heeft gewoon moeite met de rendierenoortjes. Want de rest gaat eigenlijk wel goed. Maar het is een beetje uitdaging. Hier zijn al hier en daar wat sterretjes verschoven. Dus die verplaats ik gewoon even naar mijn vorige pijl. Er zit toch een redelijk nieuw mesje in. Dus ja, waarom die nou het ene wel doorsnijdt en het ander niet, dat is een beetje raar eigenlijk. En het ligt ook niet helemaal aan die folie, want daar is het ook gewoon doorgesneden. Dus waar het nou aan ligt, ik heb even geen idee. Maar ook hier is weer een stukje wat gewoon blijft vastzitten. Misschien ligt het aan het design.
Of toch aan de machine. Het zit gewoon nog vast aan elkaar. Dus misschien moet ik iets meer druk gebruiken. Maar ja, aangezien de rest wel goed doorsnijdt. Het zijn echt maar een paar puntjes waar het dan misgaat. Dus dan denk ik, ja, waar zal het dan liggen? Nou, ik ga even hiermee verder stoeien en klieren. Zodat ik het los krijg. En ik denk dat ik voor de volgende jaar... Ik zit een beetje te twijfelen over die druk. Maar ik denk dat ik die wel even aan ga passen, de druk. Kijken of het dan bij alles beter gaat. Nee, deze is dus met meer druk gegaan. Die andere ben ik nog even echt aan het knippen. Er moet heel veel dingen. Ik hoorde hier wel ook al hele kleine sneden in gaan. En deze trekt hij eigenlijk zo los. Dus met meer druk doet hij het iets beter. Dus doen we de rest ook met meer druk. Hier zie je mooi, de ene heeft hij dus heel netjes uitgesneden en het andere pakt hij gewoon dan hieronder. Kijk, pakt hij het gewoon niet helemaal op. Dus dat vind ik wel, ja, dat vind ik wel bijzonder. Ik ben nog aan het nadenken hoe dat dan zou kunnen komen. Of waar dat dan aan ligt. En je ziet gelijk dat ik eigenlijk, dit haal ik eraf, want dat ga je op het raam zetten. En dan blijft eigenlijk het overige blijft zitten. En dan kan je dat met je liniaal of met wat dan ook eigenlijk er zo afduwen. Of met de schraper natuurlijk. Ik pak nu even mijn liniaal, want die ligt hier. En dan heb je eigenlijk heel simpel gepeld. Klaar. Nu alles geplakt en gesneden is, gaan we op het raam onze kerstboom maken. We gaan hem op het raam plaatsen en daarvoor heb ik hier de laptop naast me staan. Dan kan ik precies zien waar ik wat moet plaatsen. En dan hoop ik, ja, ben benieuwd hoe het uit gaat pakken. Het was een hele uitdaging om hem op het raam te krijgen. Je ziet, hij past niet helemaal op de camera, maar de engel hangt er net op. Dus hij is lekker groot geworden. Hier binnen kan ik niet echt de kerstboom zien, maar er komt natuurlijk zo een foto vanaf buiten. En je ziet ook nog hier zo dat er luchtbelletjes onder zitten. En eigenlijk als je met de schaper zo er even overheen wrijft, dan kan je die grootste luchtbellen eraf halen. Dus dat ga ik nog even doen. En dan is dit het resultaat van buiten. Je ziet hij is een beetje scheef zie ik, maar het staat wel grappig eigenlijk. Nou, bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. En tot de volgende keer.